Moederschap is je kinderen liefhebben, je kinderen de juiste zorg geven, je kinderen leiden met de Heer, met je partner en er zijn voor je kinderen ten alle tijden. Het is eigenlijk ook elke dag een uitdaging. De kinderen ook bij te brengen elke dag. Met de liefde van de Heer natuurlijk. Gaat soms niet altijd makkelijk. Maar natuurlijk als we Hem aanbidden en elke dag vragen om bescherming, dan gaat het zeker goed. De Bijbel boek dat ik zie naar goed doen. Maar tegenwoordig, maar dat nou nog eens op cherem nog aan voor morgen, nog aan voor op zien. Maar nou doe en mekkie. Dus houdt u vast en gaat u door, want u kunt een geweldige job doen als moeder. En bedankt dat u deze kinderen onder uw hoede heeft en dat u het op de beste manier kan en wil doen. En God bless you en een gezegende moederdag voor uw beste moeder.